Ja, dan kom je er niet op, Pieter. Dan, missen jullie auto? Missen jullie auto niet? Jawel. 2 atjes. We hebben reserves altijd. Oh, je hebt een reserve al. Ja, we hebben alles reserve. Dus jullie missen hem niet? Nee. Jawel. Je kan het tempo goed houden. Je kan het tempo goed houden. Ja, okay. nu maar de jongen opkomen. Een zootje, hè? En Margaret, was snijden? Nee, Hou je zo achter. Margaret, het is maar 16 kilometer als we nu rechtdoor gaan. als we nu rechtdoor gaan. Ja, dus het wordt er eentje om, hè? Hoe gaat die? Lekker, lekker. Ja, dit is allemaal wind mee, hè? Dus er komt ook nog een keer wind tegen. Oh? Ja. Dat hoop ik. Het is weer uitgebreid, hè, vandaag. Vonden jullie het nieuwe tunneltje? Ja, hartstikke mooi. We zijn even al meegelopen. En het onderhoud al gedaan. Oké, dan... Mag niet aankaren op de Heer Jezus gezien. Hoe is het met de kanjer? Gaat lekker. Gaat lekker vandaag. Ja, maar je krijgt wind tegenstuk komt nog, hè? Dus bereid je daar geestelijk op voor. Ja, en dat willen wij helemaal niet weten. Nou, joh, dat vinden jullie niet erg. Nee, Dan, dat doet ons niks.